Ik ben terug in Venezuela. De laatste keer dat ik hier was, dat is 4 jaar geleden. Nou, toen was er bijna niks te koop. Er waren lange rijen voor de winkels, er was schaarste. En miljoenen Venezolanen ontvluchtten toen het land. En de munt, de bolivar, was nauwelijks iets waard. Maar dat beeld, dat is eigenlijk helemaal veranderd. Kijk hier. Allemaal winkels. Chique winkels, luxe winkels, restaurants. Exclusieve restaurants die hun deuren openden de afgelopen jaren. Er schijnt hier zelfs een Ferrari-dealer te zijn. En het heeft vooral te maken met dit. De dollar. Officieel is het nooit geïntroduceerd, oogluikend toegestaan en ja, nu is eigenlijk alles in dollars hier. Sí, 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 la mayoría de los comercios todo es en dólar, ya el bolívar queda un poco anivelado si lo que más pasa es el dólar. Sí, el país con respecto a la situación hace el 2019, mucho tiempo atrás, que hubo la crisis económica fuerte con respecto a la comida, sí ha mejorado bastante. Su sueldo es en dólar también. Sí. ¿Dólar más o menos por mes? Como 250, 260. Ja, dit is een zogeheten Mercado Popular. Hier komt eigenlijk het gewone volk. Maar ook hier zie je dat de prijzen allemaal in dollars zijn. De Venezolaanse economie groeide de afgelopen jaren. En dat kwam niet alleen door de dollarisering. Ook de oliesector, waar het jarenlang slecht mee ging, groeide. Door de oorlog in Oekraïne en de Russische oliesancties steeg de vraag naar Venezolaanse olie. En Maduro versoepelde privatisering. Meer bedrijven openden hun deuren. Lo que ha sido el último año, estos dos últimos años han abierto muchos lugares de gastronomía. Ha habido un crecimiento económico bastante grande. Puede ser el comienzo para algo nuevo, un cambio de pronto. Ruim 7 miljoen Venezolanen ontvluchten de afgelopen jaren hun land. Maar nu het economisch beter gaat, komen er ook weer mensen terug. Zoals het koppel Albis Briceño en Aileen Sandoval. Hij opende een klein eethuisje en zij is kunstenares en illustrator. Por qué volví? Volví porque estábamos en Chile, ya habíamos pasado por Argentina. Como que yo nunca me he sentido parte de ningún lugar, ni cuando viví acá, ni cuando nací acá, no sentía que encajara. Y a mi esposo le ofrecieron una muy buena oportunidad. Todos los precios en la carta están absolutamente en dólares. Las hamburguesas van desde los 8 a los 16 y los perros calientes van desde los 2.5 hasta los 10, pero claro, los precios más altos son cosas con mucho relleno, muchos contornos. Hay dinero en la calle, por supuesto. Yo tengo clientes que me vienen con los hijos 3 veces por semana. Y cada uno se come una hamburguesa, refill de Nestlé, etcétera, y cada cuenta son $60, $55. Y ahora que vuelvo, me gusta que veo a la gente como más feliz. Hay comida, se puede comprar la comida, todo. Hay cosas más accesibles, pero siempre hay como todas sus realidades. Entonces yo sí siento que es la misma Venezuela para unas personas, está mejor para otra, para otro. Está como en un limbo extraño. Economisch gaat het dus beter, maar de repressie is er nog steeds. Met dit soort protesten proberen deze mensen aandacht te vragen voor hun familieleden die vastzitten. Volgens mensenrechtenorganisaties zitten er naar schatting 300 politieke gevangenen vast in Venezuela. En zijn er de afgelopen jaren meer dan 1000 mensen gearresteerd. La persona dicen que mi hermana es una terrorista, una lo peor cuando no es así. Melania's zus Emir Lendris is veroordeeld tot 30 jaar celstraf vanwege een complot om president Maduro te vermoorden. Maar volgens mensenrechtenorganisaties zoals Amnesty International is ze onschuldig en is er geen bewijs. Emir Lendris had pech dat ze haar partner vergezelde die een taxiritje gaf aan 2 mannen die later verdacht werden van de aanslag. In de gevangenis wordt ze zwaar gemarteld, vertelt haar zus. Cuando la vimos en la primera visita, ya no la reconocíamos porque estaba golpeada, tenía el cuello así que no lo podía ni mover. Estaba embarazada y no le hicieron caso. Perdió al bebé producto de las torturas. Personas por poner un estado en WhatsApp son tildados de terroristas, de conspiradores. Aquí por pensar, usted va preso. Natuurlijk profiteert niet iedereen van de vooruitgang, want je moet wel dollars hebben. Tegelijkertijd neemt die repressie dus toe en wordt dit een cruciaal jaar, want er zijn verkiezingen. De oppositie komt nu van mensen zoals zij,
Maria Corina Machado. Maar makkelijk wordt het haar niet gemaakt. Machado is geblokkeerd en mag niet meedoen. Ook zij kon zich niet registreren als oppositiekandidaat. De Verenigde Staten hadden juist de sancties versoepeld. Omdat de afspraak met Maduro was dat de oppositie mee zou kunnen doen. Nu worden de sancties, zoals het er naar uitziet, weer ingevoerd. Maar Maduro lijkt zich nergens iets van aan te trekken. Hij wil aan de macht blijven. Of er dit jaar eerlijke verkiezingen in Venezuela komen, is dan ook zeer de vraag.